grote stilte is er. Daarvoor kun je openkomen en dan is er als zijnservaring duidelijk aanwezig. Je kunt die grote stilte, ondanks alle drukte van de wereld, buiten ervaren. Je kunt je er steeds preciezer op afstemmen. Je kunt je heel precies openen voor die essentie van stilte. Dan manifesteert de grote stilte zich ontzettend sterk. Dat kan zo'n sterke overweldiging zijn, dat daarbij alle resten van beperking in je worden weggevaagd. Het kan je ook spontaan overkomen, de realisatie van die grote stilte, de verruiming tot die grote stilte, als een genade. Naar binnengaande ontdek je in jezelf ook de diepe stilte. Terugkerend naar de bron van je eigen zelfzijn, vallen allerlei zorgen weg. Allerlei zaken waarmee jij je identificeerde. Verder terugkerend laat je ze los en spelen ze geen rol meer. In het centrum van jezelf, het centrum van je hart, is het stil en vrij. Als je daar in het centrum bewust aanwezig kunt zijn, blijkt die kleine ruimte oneindig groot te zijn. Er is een oneindige stilte. Die oneindigheid valt samen met de grote stilte die je misschien eerst extern ervoer. De externe stilte en interne stilte gaan samen. Ze zijn identiek. De grootste stilte als essentie van de kosmos, waarin alles is opgenomen, en de interne grote stilte van vormloos, zelfzijn, bewustzijn, die gaan samen. Het zelfzijn is in de stilte vrijgekomen van de beperking van zichzelf. De ene grote stilte is de grondslag van alles. Wat er aan verschijnselen opkomt, komt daaruit voort. Daarin verdwijnen alle verschijnselen weer. Bijvoorbeeld het verschijnsel van het lichaam. Vaak is het er niet, soms wel. En dan is er even de ervaring dat er een lichaam loopt. Even later is het weer weg. Als het er is, ben je het lichaam ook van binnenuit, zoals het daar loopt. Op dezelfde wijze ervaar je de zilvermeeuw die daar vliegt. Je weet wat het betekent om vleugels te hebben. Vleugels te gebruiken, te vliegen, te zeilen op de wind. Je weet van binnenuit wat het is als een konijntje daar door de duinen te huppelen, te knabbelen aan de jonge blaadjes, weg te duiken als er een kiekendief komt. Van binnenuit ervaar je dat. Elk mens, wie het ook is, ben je op dezelfde wijze. Als er stilte is, ervaar je die als je eigen zelfzijn in ieder mens. Niets en niemand wordt uitgesloten, omdat er niets anders is. Er is alleen maar een onuitsprekelijke, stille grootsheid. Als je dit duidelijk gaat herkennen, dit is het, word je vrij. Wordt alles vrij. Ontstaat er een totaal nieuwe schepping. Als je overweldigd wordt door iets moois, komt onmiddellijk de persoon weer naar voren van alle dag, die het verschijnsel op een afstand gaat beoordelen. Ontspan je in de schoonheid, dan vindt de bewustwording plaats. Intern bewust. Je trapt 100 of 1000 keer in de val van de beoordelaar, maar langzamerhand constateer je dat het ook anders kan. Je kunt niet bewust het denken stoppen, want dan zit je alweer in het ik doe en ik wil. Het gaat om een veel oorspronkelijker sfeer, waarin toch oriëntatie mogelijk is. Het lijkt op iets aanleren van een vaardigheid, bijvoorbeeld in sport. Je
kunt veel perfecter dingen doen dan je ooit hebt kunnen doen vanuit een verstandelijk bewustzijn. Die perfectie komt voort uit een interne helderheid, waarin de kennis zit, laat het zomaar gebeuren. En dan ervaar je dat het zich nog verder ontwikkelt. Dat is veel meer een weten hoe op lichamelijk niveau dan een weten dat op mentaal niveau. Dat weten hoe zit impliciet in het gebeuren. Het is een bewust weten, maar er is geen ik moet en ik doe bij betrokken. Het gaat vanzelf. Het is een volledige overgave met intern bewustzijn. Voor zover er eerst een afgesloten ik is, geeft dat ik over aan iets dat veel groter is. En dan zie je dat dit veel grotere zich overal manifesteert. Zelfs in het gewone genieten van een ijsje en het zien van een bloem. In elke ervaring kan het herkend worden. Dat gebeurt in een situatie waarin er geen afweer is. Ervaring vanuit het hart. Het is ook mogelijk om alle verschijnselen op een afstand te bekijken, om minder geïdentificeerd te raken met allerlei zaken, om standaardpatronen te doorbreken en de leegte te gaan ervaren. Maar je zit dan in de dualiteit. Er is afstand. Dat er een afstandelijk bewustzijn komt van de verschijnselen is erg goed. Maar het proces zal verder moeten gaan in de richting van non-dualiteit. Dat betekent dat je weer opnieuw bewust gaat worden van jezelf als waarnemer. Dan komt alles open, zodat alle verschijnselen terug mogen komen in een non-dualiteit. In die openheid is er geen scheiding meer tussen jezelf en de bloem die verschijnt. Het ik wordt weggevaagd. Je wordt je bewust van de weerstanden als die er al zitten. Van de weerstanden. In je sfeer van je ontspanning zullen ze verdwijnen. De situatie van een ik tegenover dingen die het ik rondom zich heeft geordend, verdwijnt. Ga mee met de ontspanning en blijf helder. In de ervaring verdwijnt de afstand tot het ervarene en de ervaring ontplooit zich tot voorbij elke scheiding tussen jezelf en wat je ervaart. In die ontplooiing valt de dualiteit weg. De grondeloze non-dualiteit is in elke ervaring aanwezig. Je stelt vast dat je dat zelf bent. Als je je blik naar binnen keert, voel je je lichaam van binnen en kun je bewust worden van je gedachten en gevoelens. Dan kun je je bewustzijn naar achteren uit laten breiden. Je bent je bewust van binnenuit, van je lichamelijke indrukken en gevoelens en van alles wat er in de geest aanwezig is. Je bent je nu ook extern bewust van jezelf, je lichamelijke zelf, van je hele situatie. En ervaar dit alles concreet in de ruimte. Zelf ben je die ruimte als bewustzijn. Die open sfeer is je eigen bewustzijnsruimte. In die open ruimte lossen oude grenzen en patronen op. Alle grenzen zijn verdwenen. Je ervaart puur geluk. Vanuit die ik-positie kun je de muren die je rondom jezelf hebt gebouwd niet afbreken, omdat er ik-belangen zijn. Neem wat afstand van die situatie, dan word je meer waarnemend bewustzijn. Er is dan een groter blikveld. Er is een grotere bewustzijnsruimte, meer helderheid en inzicht. Daarin gaan de ik-spanningen zich ontspannen. Juist doordat je ruimer bent, kun je spanningen loslaten. De subtiele ik-spanningen lossen op in de oneindige ruimte van jezelf.
alle beperkende energieën gaan oplossen in de ruimte die je zelf bent. In de ontspanning komt alles open. Hoe meer je naar binnen gaat, hoe meer je openkomt. Als open sfeer van gevoelsmatig bewustzijn wordt alles liefdevol opgenomen. Ga niet mee met de krachten die van anderen uitgaan. Blijf bij het open zelf zijn. Zo ben je vrij van alle dwang, vrij van elke gehechtheid. Op die manier komt je omgeving ook meer open, want die wordt niet meer vastgehouden en gemanipuleerd door een ego. In de open sfeer van jezelf verdwijnen de beperkingen van de persoonlijkheid. De ik-persoon lost op. Je zit aan geen enkele vorm meer vast. Je bent vrij. Als essentie van zelfzijn ben je totaal open op alle niveaus. Zelfs het waarnemend bewustzijn lost op als je terugkeert naar je grondeloze zelf. Door het oplossen van het ego is er geen eigenbelang meer. Alle problemen en conflicten worden veroorzaakt door het creëren van scheidingen, terwijl jij ruimte zonder scheiding bent. Als elke scheiding verdwijnt, ben je vrij. Alle zwaarte, ernst en gewichtigheid verdwijnen. In die bevrijding verschijnt geluk en vrede. Prachtig.